Ik heb dan wel eens gezegd, aardappelen voorkiemen, in mijn geval met al die kleine partijtjes, is makkelijker als niet voorkiemen. Ik zal het je laten zien. Deze hebben een week of 5 denk ik in het volle licht gestaan. Er is een mooie kiem opgekomen. Er zit nog wel wat verschil in tussen de een en ander. Maar ik heb hier verder geen werk aan gehad. En dan heb ik van hetzelfde materiaal nog wat spul reserve gehouden. Die heb ik gewoon in de schuur staan, in de bewaring. Daar zal ik zo meteen eens even bij gaan kijken. Hier kan je al mooi zien hoeveel stengels dat erop komen. En hoe snel dat ze ontwikkelen. Ze hebben al die tijd in de kast gestaan, maar ik dacht te kunnen gaan poten. Dus ik heb ze overgestapeld op een pallet. Ik heb hier even wat reservemateriaal opgezocht. Wat gewoon in de schuur is blijven staan. Ik heb natuurlijk geen mechanische koeling. Dus sommige die zijn behoorlijk doorgeschoten. Dus dit wordt allemaal wel moeizaam om dit te kunnen poten. Met de hand zou het eventueel nog kunnen. Maar het is natuurlijk niet ideaal. En het kan nog gekker. Dat zie je wel aan deze. Dit is toch materiaal wat ik net heb laten zien met die mooie korte kiemetjes erin. Dus dan snap je wel dat het voor mij makkelijker is om ze voor te kiemen als hier te laten staan. Zit er ook bij, die zijn nog prachtig. Er is niks mis mee. En die kiemen zijn natuurlijk erg zwak, dus die gaan er ook zomaar af. Ik heb 35 dagen geleden wat proefjes gedaan met afkiemen, voorkiemen, snijden. En dan wil ik nu de resultaten laten zien. Ik laat iedere keer een stukje zien van toen en hoe nu het resultaat is. Dus het voorbeeld, dan snijd ik deze gewoon over de was. En als je ze dan zo neerlegt, dan drogen ze erg uit. Sommigen die behandelen ze dan met de as of wat anders. Maar ik leg ze gewoon weer op elkaar. En dan gaan ze mooi helen. Dan zal ik deze ook nog eens snijden. Dan zal ik die open laten liggen. Dan kun je het verschil zien over een paar weken. En dan laat ik hier de kiemen eraan. Kijken wat er dan gebeurt. En dan ga ik deze gewoon afkiemen. Er zitten nu 3 kiemetjes aan. En die leg ik gewoon neer. Zonder verder te snijden. Dan heb ik hier weer diezelfde knol die ik op elkaar heb laten liggen. Kijk, die snijvlakken zijn mooi geheeld. Valt me niet mee met de kiemen hier op het naveleind. Het is hier misschien wel te droog. Dan heb ik hier de knol waar ik de kiemen heb aan laten zitten. En ook op elkaar. Snijvlak is mooi geheeld. Deze heb ik open laten liggen. Nou, je ziet wel, die zijn helemaal verdroogd. Helemaal verschrompeld. Hier is bijna niks meer van over. Hier heb ik die kiem eraf gehaald. Is ook niet veel bijgekomen. Maar waar die ene kiem zat, zijn er wel meerdere kiemen gekomen. Dus dat komt wel goed. Als ik hier niks aan doe, dan blijft hij gewoon op die ene kiem groeien. Of 2 in dit geval. En verder zal er niet veel bij komen. Dus ik breek ze eraf. Nu hoop ik dat de andere kiemen die hierop zitten, dat er ook een aantal van loskomen. Als je ze toch met de hand poot, dan zeg ik, snij hem hier maar dwars door die kop heen. En dan hebben gewoon beide helften een mooi aantal kiemen. En dan komen er best veel ogen los. Die leg ik weer op elkaar. Deze zal ik over de was snijden. En deze zal ik alleen die ene kiem laten zitten.
Deze rode knollen, die had ik in de lengte gesneden en afgekiemd. Komt op beide wel een mooi aantal kiemen op. Is ook mooi geheeld. Die had ik overdwars gesneden en de kiemen afgehaald. Het lijkt ook goed. En hier had ik de kiem aan laten zitten, die ene topspruit. Nou, je ziet wel, daar is niks bij gekomen. Deze maatknollen, die poot ik normaal gesproken gewoon in zijn geheel. Maar mocht ik nou tekort hebben, of je wilt toch snijden, en je wil die kiemen eraan laten zitten, kan je hem ook gewoon zo snijden. Gewoon dwars door de kop. En dan ga ik er ook nog eens even eentje afkiemen en dan snijden. En dan zal ik er ook nog eentje overdwars snijden. Kijk. Deze had ik de kiem aan laten zitten, dwars door de kop gesneden. Nou, kijk eens hoe mooi dat geworden is. Deze ook. En dan had ik er hier eentje, die had ik afgekiemd. Dat is natuurlijk veel beter, er komen veel meer kiemen los. Daar krijg je meer stengels van. Wordt de opbrengst beter. Deze had ik overdwars gesneden. Hier op de kop zitten mooie kiemen, maar op naveleind, door het snijden, zijn de kiemen ook gestimuleerd om daar te gaan groeien. Dus dat komt ook helemaal goed als je die zo gaat poten. Deze heeft in hoofdzaak ook maar één topspruit. Verder is er nog niet veel gebeurd. Ik daar eens even een paar knollen, haal ik ze vanaf. En de andere laat ik gewoon die ene spruit erop zitten. Kijk, je ziet al wel, deze komen nu uit de kou vandaan. Die ogen zijn al een beetje wakker, dus het kan best wezen dat die toch wel redelijk loskomen. Deze aardappelen had ik er 3 van afgekiemd. Er zat zo'nzelfde topspruit op als hier. Nou, doordat ik die topspruit eraf gehaald heb, zijn de andere ogen gestimuleerd om los te komen. Kijk eens, er zit een mooi aantal kiemen op. Deze ook. En dit ook. Het is allemaal prachtig om zo te poten. En dan heb ik hier de 2 knollen liggen waar ik die topspruit opgelaten heb. Nou, die hebben verder niks gedaan. Dus als je zulke aardappelen gaat poten, heb je een hele grote kans dat ze gewoon met 1 stengel boven komen. Deze ook. In plaats van hier die 5, 6, 7 stengels. Naar de hoeveelheid kiemen die erop zitten. Nou, hier zit nog niks op. Dus daar kan je alles mee wat je wilt. Zo'n dikke maat, die kan je ook rustig snijden. Ik snijd hem dan maar weer gewoon in de lengte. Ik zal deze open laten liggen. En die zal ik mooi gesloten houden. Deze had ik na het snijden open laten liggen. Hier is eigenlijk niks van over. Ze zijn helemaal versteend. En hier dezelfde, die had ik dichtgelegd. Ze zijn ook al een beetje gekrompen. Maar zijn nog prima pootbaar. Deze zijn al erg verouderd. Erg kiemlustig. Ik kan die kiemen gewoon bewaren. Erop laten zitten. Zitten er genoeg op. Mooi aantal stengels krijg je hiervan. Maar ik ben dan ook wel benieuwd wat er gebeurt als het hem helemaal afkiemt. En hoe het dan wordt. Dus dan doe ik daar ook eens even een paar van. En ik zal deze snijden. Dit was zo eentje met van die hele lange kiemen eraan. Daar heb ik alles van afgebroken. Kijk eens hoe mooi dat ze nu geworden zijn. Overal kiemen. Mooi stevig.
Deze ook, die had ik dan nog gesneden. Beide helften zit een mooi aantal kiemen op. Mooi afgehard. Hier heb ik er eentje, er zit een mooi aantal kiemen op. Daar blijf ik ook af. Dus die laat ik gewoon zo liggen. En dan nu in het licht kunnen ze mooi afharden. Deze zat een mooie kiem op, heb ik toen niks meer aan gedaan. Is nog steeds mooi stevig, hier in het volle licht. Deze zijn erg lang. Kijk, als je met de hand poot is het allemaal nog niet zo bezwaar. Als deze nu in het licht blijven, dan worden ze wat steviger en dan kan je ze makkelijk poten. Dan gaat er ook weer even een aardappel de kiemen eraf halen. Kijken wat ermee gebeurt. Dan zal ik deze er ook afhalen. En dan snijd ik die over dwars. En dan heb ik er hier nog eentje. Er zit van die hele lange kiem aan. Heb ik toen laten zitten. En ik heb er 2 afgekiemd. Kijk eens hoe mooi dat geworden is. Allemaal mooie kiemetjes eraan. Rondom. Heel veel zitten eraan. Ik heb er toen ook 1 gesneden. Overdwars. Ook aan het naveleind zit ook mooie kiem aan. Allebei mooie pootbare knollen. Tegen de tijd dat deze video online komt, ben ik hopelijk al aan het poten. Maar ben ik nog niet aan toegekomen om een filmpje te maken. Dus zullen jullie nog even een week op moeten wachten. Bedankt voor het kijken.